U hebt vanmorgen kunnen genieten van de finale van de Frisian Talent Cup. Vanavond kunt u genieten van de Frisian Proms. Overigens het KFPS en Omroep Friesland werken al jaren op een zeer prettige manier samen. Het is namelijk de 12e keer dat de hengstenkeuring live wordt uitgezonden. En we kunnen wel stellen dat het evenement mede door Omroep Friesland is uitgegroeid tot wat het nu is. Met zo'n 25.000 bezoekers over 3 dagen hier in Leeuwarden. En meer dan 100.000 mensen die wereldwijd meekijken. En niet alleen de hengstenkeuring, ook producties als Frisian Proms, de Stormruiter, documentaires als Het Zwarte Goud worden geregistreerd en uitgezonden door Omroep Friesland. We gaan beginnen aan de tweede bezichtiging. We hebben een 3-tal groepen. En daarna hebben we een huldiging van de hengsten die worden doorverwezen uit groep 1, 2 en 3. Dus na de eerste 3 groepen willen we graag eigenaren, fokkers bij hun hengsten. Die worden aangewezen voor de voorrijdagen. De tweede bezichtiging is verdeeld over 2 dagen. Totaal zijn er, dacht ik, 102 hengsten. Verdeeld over 7 groepen per dag. Jury bestaande uit Corrie Terpstra, Piet Bersma en Ellen van Gastel. En de eerste hengst is binnen. U ziet het al op het scherm. We beginnen met catalogus nummer 5. We gaan starting with stallion nummer 5. Nummer 5, le nummer 5. Mindert K. Is een zoon van de sportelite-hengsten Elias 494. Komt uit Rijnskekja. En dit is even een oefenrondje om te zien hoe het allemaal gaat. Maar dat is de eerste hengst zo dadelijk. Mindert K. uit de merrie Rijnske K. Sterpreferent van Rindet. Die zal zo dadelijk als eerste officiële worden getoond. Even afstemming met de voorbrengers, met de juryleden. We gaan even kijken hoe de procedure precies is. Dat is allemaal voorgeschreven. Maar het is goed om dat even te oefenen. Het zijn de beste jonge hengsten van hun jaargang. Allemaal sterhengsten. En ze proberen na deze tweede bezichtiging een plekje te bemachtigen voor de volgende ronde. De voorrijdagen. De hengstenselectietraject duurt ongeveer een jaar. Vanaf de eerste bezichtiging tot en met het afronden van het centraal onderzoek. Heel spannend avontuur voor de hengsten. Zeker voor hun fokkers en eigenaren. En van de meer dan 300 hengsten die zich aanmelden voor de eerste bezichtiging eind november worden maar enkele ook daadwerkelijk voorzien van een nummer. Want zo gaat dat bij het KFPS. Als de hengst wordt ingeschreven als goedgekeurde hengst, dan krijgen ze ook een nummer mee. Even oefenen dus met de eerste hengst. Hoe de procedure vandaag is. Er zijn alweer een paar jaar dat we presentatie in de tweede bezichtiging aan de hand doen. Geen kooi meer. Dat is alweer een paar jaar geleden dat die kooi is afgeschaft. Vertaling dus in het Duits, in het Engels, in het Spaans en in het Frans. Oké, oefenprocedure goed doorlopen, dacht ik. Ik zei het even over instemming met het jurykorps. Die natuurlijk weer veel wijsheid toewensen en veel succes toewensen. Belangrijke beslissingen ten aanzien van de toekomst van het KFPS worden daar genomen. Door Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en Piet Bersma.
Nou mensen, dan gaat het nu gebeuren. Eindelijk weer met publiek. Hengstekeuring van het KFPS. Zichting nummer 2. Hengsten hebben dus het predicaat ster al ontvangen. Hebben al een selectie achter de rug. We beginnen met, zoals ze zegt, nummer 5. Ja, starting with the first stallion. Nummer 5. Die nummer 5, le nummer 5, Mindert K. Van de jaargang 2020. Vader Elias 494, de sportelite hengst. Uit de merrie Rijnske K, sterpreferent van Rindert 406. Fokeigenaar is H. Kuiper in Oostereind. Mindert komt uit een heel sterk fokkende moeder. Hij heeft een model AA halfzuster. En ook Ernst K, succesvol onder Brit Muis, is een halfbroer van deze Mindert. Hengst komt uit stam 128. Stam waar ook de hengsten Leffert 306, Rijer 337, Ulbert 390, Fijke 395 en Tietse 428 uitkomen. Elias maal Rindert zijn vertrokken met nummer 5.
Binnenkomst van de hengst nummer 52. Catalogus nummer 52 komt binnen. Next stallion nummer 52. Nächster hengst nummer 52. De nummer 52, Carrie van de Dembro Stables. Hengst is geboren in 2019. Nou, alle informatie over de hengsten vindt u natuurlijk in de catalogus. Ook dit is een zoon van de sport elite-hengst Elias 494. Komt uit de merrie Goedelen van de Dembro Stables. Met de predicaten model sportpreferent triple A. Goedelen is weer een dochter van Pier 448. Gefokt bij de Dembro Stables in Mierlo. Zit van Peter Spaan, Ikje Baron in Niebert. Zowel de moeder als de grootmoeder zijn oud-fokdagkampioenen. Nummer 52, Elias 494 maal Pier 448 en dan Vetse 349. Nou, hier ziet u alle fokwaardes, verwantschappercentage, merriestam waar ze uit voortkomen en de stokmaat. Alles goed te lezen op het mooie haarscherpe scherm hier in de piste. In deze eerste groep hengsten zien we de nafok, de nakomelingen van de hengsten Elias en Menne. We hebben de groepenindeling wat anders dan de voorgaande jaren. Nakomelingen dus van Elias en Menne in groep 1.
Volgende komt binnen. Hengst nummer 8. Nummer 8. Nummer 8. Le nummer 8. Jackson uit de Grachten. Hengst eveneens van het jaar 2019. Vader sport AA hengst Menne 496. Oude stermerrie Laukje van de Benninger van Dries 421. De fokker MHA Schothorst uit Soest. Eigenaar de heer J. Kleinstra in Groningen. Moeder van deze hengst is de volle zus van Siert 499. En deze Jackson komt uit de bekende Wijkjelijn. Heb ik het over stam 38. Een lijn trouwens ook de hengsten Tjerk 328 en Jurre 284 uit zijn voortgekomen. Menne 496 maal Dries 421. En dan Sape Jackson uit de Grachten.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 26. Gepresenteerd wordt hengst nummer 26. 26, Vincis. Mijne, zoon van Menne 496. Uit een Kroon Sport dubbel A-merrie van Tjalle 454. Fokker-eigenaar op Boonstra in Oude Haske. Hengst is van 2020. Komt uit de bekende Vesta-lijn van stam 25. Menne 496 gecombineerd met Tjalle 454 en dan tevens 389. Alle informatie op het scherm te zien en ook terug te vinden in de catalogus. Misschien nog een keer zeggen, na de eerste 3 groepen, dan huldigen we de aangewezen hengsten uit deze 3 groepen met fokkers en eigenaren. Dat doen we dan in 1 keer tegelijk van de eerste 3 groepen. Hengsten kunnen eventueel worden doorverwezen naar de voorrijdagen. Er is natuurlijk nog een lang traject te gaan, maar het is wel een mooi succes voor fokkers-eigenaren dat de hengsten daardoor nog meer kwaliteit vertoonden en zijn doorverwezen naar die voorrijdagen. Dus na de 3e groep halen we de hengsten terug die worden aangewezen.
Altijd spannend, zo'n tweede bezichtiging van de jonge hengsten. Binnen is hengst nummer 172. 172 volgende hengst. 172, 172, 172, Onyx van S. Ook een zoon van Menne 496. Uit een ster dubbel A-merrie van Standard 447. Gefokt bij CH van S in Sliedrecht. Eigenaar Ralf Reinhard Brussoff. CH van S Sliedrecht en Albert Lux in Diever. Menne Standard Jasper. Kennemerries uit deze moedlijn zijn onder meer Veerle C van Beert. Model AA. Maar ook Rikje T komt uit deze moedlijn. Vader Norbert 444. Rikje T, de ster en oud jeugdkampioen van de centrale keuring. Nou, de eerste reacties van het publiek waren er alweer. Dat hebben we een paar jaar moeten missen. Overigens is er vandaag ook nog een veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging zal plaatsvinden. Hengsten worden tijdens de tweede bezichtiging eventueel aangewezen voor de voorrijdagen onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. Dat kan nog tot 15 mei. En ik zei het al, de veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging plaatsvindt. ...259 nu.
259. 259, 259, 259. Niels van der Lietse, generaal. Hengst van de 2020. Ook een zoon van de sport AA hengst Menne 496. Uit de merrie Jorkes C. Stamboekmerrie van Odde 376. Gefokt door mevrouw I.R. Pen in Heelweg. Eigenaren de heer M.R. Zwart en M. te Schuren in Ureterp. Hengst komt uit dezelfde moederlijn als paard van het jaar Bokje C. Stamboekhengst Mijnte 490 komt ook uit deze moederlijn. Menne 496 maal Onne 376 en dan Tjerk 328. Kijken naar de eerste groep
Tweede bezichtiging hengsten na fok van Elias en Menne. Laatste in de eerste groep is binnen nummer 287. Nummer 287. Nummer 287, le numéro 287. Manasse van Oostenburg. Geboren in 2020 als zoon van Menne 496. Uit de merrie Andrea van Oosterburg, de stermerrie van Eibert 419. Fokker, eigenaar A. de Hoek in Dragster Compagnie. Hengst uit een sterk fokkerde Vestalijn van stam 25. Menne 496 maal Eibert 419. Nummer 287. En dan nog het bloed van Andries 415.
En dat was de eerste groep, de nafok van Elias en Menne. Hengsten komen gezamenlijk binnen, zo dadelijk het oordeel van de jury. Hengsten die worden doorverwezen, gaan in de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek geselecteerd worden tijdens een drietal voorrijdagen. Waarbij ze dus onder het zadel getoond moeten worden en door de hengstenkeuringcommissie beoordeeld worden. Hiervoor is gekozen omdat de presentatie onder het zadel dichter bij het gebruiksdoel ligt dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. En laat ik nog een keer herhalen, de hengsten worden tijdens deze tweede bezichtiging aangewezen onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. Dat kan nog tot 15 mei. Maar ook een veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging plaatsvindt. Groep 1 is binnen. Spannend moment, dames en heren. We gaan zo dadelijk naar de uitslag van de eerste groep hengsten. Wordt aan de juryvoorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Goedemorgen allemaal. Of goedemiddag, ja, dat is wel even wennen dat je 's middags begint met de keuring. Dus het is goedemiddag. Allemaal nog de beste wensen voor het 2023. We zijn begonnen met de eerste groep. Dat zijn de groep van Elias en Menne. Ik begin met nummer 5. Nummer 5 heeft een voldoende edel hoofd. Zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. Wel een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er schuin in. Een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard is licht onderstandig. Heeft een ruime en actieve stap. In draf is hij opwaarts met een goed achterbeentje. Het paard komt uit stam 128 en heeft een verwantschap van 17,4. Doet aan bloedspreiding 102. Heeft voor totaal exterieur 105 en totaal voor 100 en beweging voor 104. Heeft een sterpreferente moeder met 12 nakomelingen, waarvan 1 model.
En waarvan 7 ster en 1 keer ster preferent. De grootmoeder is een stermerrie. Heeft een sterpreferente merrie. Is een sterpreferente merrie. Heeft 17 nakomelingen. Waarvan 7 ster. Deze hengst wordt aangewezen voor de voorrijdagen mits de veterinaire keuring goed is. Dan kom ik bij nummer 52. Een hengst met een edelhoofd, veel behang, ook een lange verticale hals. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn wat kruis-lenden-aansluiting goed aangesloten is. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben, is wat hellend. Paard is horizontaal gebouwd, heeft ook een goede beenkwaliteit. Dit paard komt ook heeft een verwantschap van 17,6, ook voor bloedspreiding 101, heeft voor totaal exterieur 110, voor beweging totaal index van 105, komt uit stam 39. De moeder is een model Sport AAA merrie met 10 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is ook een model Sport preferent AAA merrie met 13 nakomelingen, waarvan 1 model Sport AAA en 4 keer ster. Ook deze hengst willen we graag op de voorrijdagen zien. Nummer 8, paard dat misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn, heeft mist ook wat neklengte, heeft een lange, iets zware hals wat diep uit de borst komt, heeft een sterke bovenlijn, lang kruis, heeft ook een lang voorbeen. Paard is licht sabelbenig en zou ietsje harder op het beenwerk mogen zijn. Paard is sterk gebouwd, heeft een stap die ruim en goed door het lichaam is. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een sterk achterbeen wat goed onder de massa komt. Dit paard heeft een verwantschap van 18,2, doet aan bloedspreiding 98, heeft een totaal exterieurindex van 108 en totaal index voor beweging 108, komt uit stam 38. Moeder is ster met 7 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is een stamboekpreferente prestatiemerrie met 10 nakomelingen, 1 keer een kroonmerrie, 3 keer ster. En ook de stamboekhengst Siert komt uit deze moeder. Deze hengst zien we ook graag terug op de voorrijdagen, mits veterinaire keuring goed is. Nummer 26, een paard wat een voldoende edelhoofd heeft, iets meer halslengte zou mogen hebben. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard is voldoende van kwaliteit in het beenwerk. Het is ook iets neerwaarts gebouwd. In stap zou het paard wat ruimer mogen zijn. En in draf blijft hij wat op de voorhand, wordt hij wat wijd in zijn hakken en mist daar ook een beetje het dragend achterbeen. Deze paard wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Het commentaar komt misschien soms wat negatief over, maar we praten wel over sterhengsten. Allemaal hengsten met veel kwaliteit. Maar voor de voorrijdagen en voor het verdere traject CO is de lat wat hoger gelegd als alleen ster. Dat wil ik er dan wel even bij vermelden. Ik ben nu bij nummer 172. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, ook iets meer neklengte mag hebben. De hals is lang en verticaal, heeft een iets steil schouder, sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Achterbeen is goed gesteld. De stap is voldoende ruim en in draf brengt hij het achterbeen goed onder het lichaam en blijft hij opwaarts in zijn beweging. Paard komt uit... heeft een verwantschap van 18,1, doet aan bloedspreiding 98, en heeft totaal exterieur 107 en totaal beweging 108, komt uit stam 104. De moeder is een AA stermerrie,
Heeft 2 nakomelingen, waarvan eentje ster. En de grootmoeder is ook een stermerrie. Heeft 3 nakomelingen, waarvan 1 keer ster. Deze hengst wordt ook aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 259. Een paard wat iets lang in zijn hoofd is. Heeft voldoende neklengte. Ook een verticale hals die goed geplaatst is. Schouder is ietsje stijl. Een sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte. En zou iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar neigt naar overkoot. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 287. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft wat een recht neusbeen. Ook iets meer neklengte kunnen hebben. Paard heeft een hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. Sterk in de bovenlijn. Kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard is ietsje hal in zijn voorbeen. Zou ook iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Paard wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Bedankt voor de toelichting, dames en heren. De eerste oogst is binnen, mits ze natuurlijk door de veterinaire keuring komen, want die is direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging. Nog even samenvatten. Uit groep 1 ziet u de collectie die doorgaat naar de voorrijdagen. Nummer 5, nummer 52, nummer 8 en nummer 172. Proficiat. En dan beginnen we aan de tweede groep, de nafok van de hengsten Epke, Vonger en Alwin. Epke, Vonger en Alwin in groep 2. Hengst nummer 1 is binnen in de tweede bezichtiging. Nummer 1. We are starting with the number 1. Die nummer 1, de nummer 1. Ossie van de Brandse Hoeve. Hengst van de 2020. Zoon van de sportelite triple A-hengst Epke 474. Uit de kroon sportmerrie Lutske van Walsum. Een dochter van Onne 376. Gefokt door Jolanda Slootjes uit Rukven. In bezit van Vriesenstal Manel in Sint-Johannesga. De moeder is kroon sport met 1 sternakomeling. En de grootmoeder is sterpreferent geworden met 5 gekeurde nakomelingen. Nummer 1, Epke 474, maal Onne 376. En dan Tjerk 328.
Nummer 1 gaat naar de nakeuring, is nu niet regelmatig. Hengst nummer 9. Nummer 9 is de volgende. Nummer 9. Nummer 9. De nummer 9. Mano van Burmania. Geboren in 2020. Vader is de sporttriple A-hengst Vonger 478. Moeder sterpreferent Noor F. is haar naam. En Noor is een dochter van Andries 415. Fokker-eigenaar R.A. Faber in Sint-Nicolaasga. Komt uit een goede merrielijn met veel preferent bloed. Ook de dekhengsten Rijtse 272 en Ties 274 uit voortkomen. Evenals de goedgekeurde Kees 531. Vonger 478 maal Andries 415 en dan Brandes 345.
Hengst nummer 33 maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Catalogus nummer 33, nummer 33, 33, Meinte van de Marne. Geboren in het jaar 2020 als zoon van Alwin 469, Alwin Sportpreferent AAA. De moeder is Famke van der Marne, een stermerrie van Arjen 417. Hengst werd gefokt door D. van Voeken in Bolsward. Eigenaar de heer EBH van Onselen in Ansen. Aan deze lijn komen ook de bekende Challemerries Talina van der Marne, Model Sport en Trace Kroon Sport. Alwin 469 maal Arjen 417 en dan Jasper 366.
Hengst nummer 44 in de keuringsbaan. Hengst nummer 44 nu. 44, 44, Nero. Geboren in 2020, ook een zoon van Alwin, 469. Uit een sterpreferente merrie van Abel, 344. Janke van den Wiegerie is de moeder. Gefokt bij WCH Brunekreef in Lunteren. In eigendom van Felicia van Vogelpoel uit Tul en Dwaal. De Wiegerlijn is de bekende fokkerij van de familie Van de Veer uit Tijnje. Stamboekhengsten Hartse 425, Wilster 463 en Ulbran 502 komen hier alle uit voort. Nero dus, Alwin 469, maal Abel 344 en dan Riepke 321.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 46, catalogus nummer 46. 46, 46, Martin M. Hengst geboren in het jaar 2020. Zoon van Alwin 469. Uit de stermerrie Imke van de Lindeboom. Een dochter van Maurits 437. Fokker H.E. Melenboer in Den Ham. Eigenaar H. Scholten in Wezen. Stamboekhengste Jerke 434 en zijn moeder, oud-centrale keuringskampioene Reina van de Wittewijk, model van Tjerk, komen ook uit deze moederlijn. Alwin 469 maal Maurits 437 en dan Beert 411.
We gaan naar de tweede bezichtiging van catalogus nummer 272. Nummer 272 is binnen. Nummer 272, 272, 272, Olaf M., geboren in 2020. Ook een zoon van Alwin 469. Uit de merrie Anke van de Slingerberghoeve een stermerrie van Gjalt 426. De fokker J.W. Marsman uit Marle, eigenaar M.J. Heuker in 1. Hengst uit een zeer vruchtbare en vitale moederlijn. Bekende merries uit deze moederlijn zijn onder meer Nienke van Hendriksiem, vader Chalbut 460. Dat is een kroon triple A-merrie. En we kennen ook Femke van Hendriksiem van Alwin 469, kroon dubbel A. Alwin 469, maal Gjalt 426 en dan Tjerk 328.
Muziekje daarachter en de tweede groep hengsten komen gezamenlijk binnen op weg naar de uitslag van de hengstenkeuringscommissie. De NAVOC, Epke, Vonger en Alwin. We gaan naar de uitslag van de tweede groep, tweede bezichtiging hengsten. Ja, dankjewel. Onze tweede groep. Ik begin met nummer 9. Een hengst die misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer nek zou kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte. Komt ietsje diep uit de borst. De bovenlijn is voldoende sterk. Ook het kruis is voldoende van lengte. En ook goed van ligging. Het paard zou misschien iets meer voorbeenlengte mogen hebben. En ook iets meer kwaliteit in dat voorbeen. Hij is wat ongelijk in zijn hoeven. Het paard is ook licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim. In draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een goede buiging in het achterbeen dat goed naar voren wordt gebracht. We gaan deze hengst proberen. Het is de enige zoon van Vonger. Dus we willen hem graag proberen. Hij heeft een verwantschap van 17,7. Een bloedspreiding van 101. Totaal index voor exterieur 107. Totaal index voor beweging 108. Hij komt uit stam 22. De moeder is een sterpreferente merrie met 9 nakomelingen, waarvan 4 stermerries. De grootmoeder is ster, heeft 10 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen, mits geen veterinaire bevindingen.
Nummer 33. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is iets kort en komt ook wat diep uit de borst. Sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en wat hellend. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Blijft wat neerwaarts. De stap was voldoende ruim, maar mist daarin wat kracht. In draf is hij voldoende opwaarts, maar blijft hij in de bovenlijn wat strak. En zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten vouwen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 44. Ook een paard wat voldoende edel is of een edel hoofd heeft. Voldoende neklengte. De hals heeft voldoende lengte. De schouder is wat steil. In de bovenlijn zou je op kruis-lendenpartij iets sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard zou correcter in de voorbeenstand mogen zijn. Is wat sabelbenig en achter ook iets steil gekoot. De stap is voldoende ruim. In draf is hij voldoende opwaarts, mist wat souplesse. Mag ook meer het achterbeen onder het lichaam plaatsen. Wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 46. Een paard met veel front, een edel hoofd. Ietsje zwaar in de hals. Een iets steil schouder. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende lengte. Heeft een iets hellend kruis. Ook een voldoende lang voorbeen. Paard is licht sabelbenig. De stap is voldoende ruim en makkelijk door het lichaam. In draf is hij ruim en heeft hij ook een voldoende dragend achterbeen. Paard heeft een verwantschap van 18,6, een bloedspreiding van 95, totaal exterieur 108, totaal voor beweging 109, komt uit stam 74. De moeder is een stermerrie met 3 nakomelingen, 1 keer ster. De grootmoeder is ster met 8 nakomelingen, 2 keer ster. Wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 272, een paard met veel front. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Ook wat stijl in de schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte en iets hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het paard is licht sabelbenig. Zou iets correcter in het achterbeen mogen zijn. De stap zou ruimer moeten zijn en mist daar ook in wat tact. In draf blijft hij wat hoog in het ritme en ook zou hij meer ruggebruik mogen hebben. Het paard wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. En daarmee is de uitslag bekend van groep 2 Proficiat aan de mensen achter de hengsten nummer 9 en 46. Bij de hengsten worden zodanig veterinair gekeurd. Mocht alles goed blijken te zijn, dan komen ze na groep 3 weer terug. Komen alle hengsten die voor de voorrijdagen zijn aangewezen tot nu toe terug. En dan willen graag de fokkers-eigenaren daarbij in de ring. Dit was de tweede groep. Ze gaan de baan verlaten. 9 en 46 Proficiat. En dan gaan we naar groep 3. De nakomelingen van Johannes en Tiemen. Johannes 484, Tiemen 503. Hengst nummer 11 maakt zijn opwachting. Nummer 11 in de baan. Nummer 11, nummer 11, de nummer 11, Marijn van de Hofstad. Hengst van 2020.
Vader de sportelite triple A-hengst Johannes 484. Moeder is Doutsen van de Hofstad, een kroon sportmerrie van Beert 411. Fokkereigenaar F. Alga uit Oudega. Een halfzus van deze hengst is de kroon sport triple A-merrie Dawina van de Hofstad. Vader Tjalle 454, die 83 punten kreeg in de IBOP. In deze lijn komt ook de zeer duurzame Dietske van de Hofstad ter prestatie van Lammert 260 in terug. Nummer 11, Johannes 484, Beert 411, Tjerk 328. Derde groep, tweede bezichtiging hengsten. Nu kijkt naar de nakomelingen van Johannes en Tiemen. Binnen is catalogus nummer 36. Nummer 36. 36, Transis, Markies van de Heemstede.
Zoon van Johannes 484. Uit de sterpreferente merrie Lady Nora van de Heemstede. Zij is een dochter van Norbert 444. Fokker-eigenaar mevrouw J.G. Peek Lanser in Houten. Volle zus Amalia van de Heemstede werd als 3-jarige fokdagkampioen van de fokdag Het Friese Paard in Hilvarenbeek. Moederlijn zeer predikaatrijk, de boszorg tak van stam 50. Johannes 484, dan Norbert 444 en Anton 343. Binnenkomst van hengst nummer 16. Nummer 16 in de tweede bezichtiging.
Next stallion number 16, de nummer 16, de nummer 16, Jaapie van de Annehoeve. Hengst is geboren in 2019. Zoon van Tiemen 503, de sport triple A hengst. Uit de merrie Hilly van de Zuiderwaard, model sport referent prestatie van Tjerk 328. Gefokt bij JAM de Wit in Heemskerk. Eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Halfzus Mette van de Annehoeve. Kroon AA van Beert 411 als tweejarige algeheel kampioen van de Fokdag Noord- en Zuid-Holland. Beide komen uit de superfokkende Tjerk 328 model sportprestatie merrie Hilly van de Zuiderwaard. Dus Tiemen 503, Tjerk 328, Oege 267.
Ik zei het al, dames en heren, mooi om zo nu en dan weer reactie van u, het publiek, te krijgen hier op de tweede bezichtiging. Dat hebben we een paar jaar moeten missen. Het kan allemaal weer. En we gaan in deze groep door met catalogus nummer 94. Nummer 94 maakt zijn opwachting. Nummer 94, nummer 94, le nummer 94, Mebius van Stal Pauwels. Vader Tiemen 503. De moeder is Kruif van de Shamrock, een stermerrie van Hessel 480. Gefokt door de heer Chris Pauwels, eigenaar Germ Arsje Bauma in Aldeborn. Deze hengst komt uit de superfokkende van de Gonda-lijn van stam 13. En uit deze stam hebben we nog geen stamboekhengst. Dus wie weet. Nummer 94, Tiemen 503, dan Hessel 480.
We zien binnenkomen hengst nummer 210. Nummer 210 in de tweede bezichtiging. De nummer 210, nummer 210, de nummer 210, Jille van der Klaai. Hengst is van de 2019. Vader Tiemen 503. De moeder Tialda van Marksate. Een sterpreferentenmerrie van Tjalke 397. De fokkers A. Dijk en mevrouw S. Halwerda in Anjem zijn ook de eigenaren, tezamen met RNG Lemstra in Kolm. Een halfbroer, Tuke van der Klaai van Bartelen 472, werd in 2018 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Tiemen 503 maal Tjalke 397 en dan Jacob 302.
En dan nu, dames en heren, hengst nummer 215. Catalogus nummer 215. De nummer 215, 215, 215, Olke van de Brink. Hengst van 2020, ook een zoon van Tiemen 503. Uit de stamboekmerrie Brenda van de Brink. En dat is een dochter van Epke 474. Fokker, eigenaar, de maatschap Notenboom, Scholte, Vegelinsoord. Opgesteld dus, zo dadelijk nummer 215 van Tiemen 503 maal Epke 474.
Hengst nummer 217 komt binnen. Nummer 217 is de volgende. 217, 217, 217. Menne van Vels, zoon van Tiemen 503. Uit de merrie Wietke van Vels, een sterpreferente dochter van Harts 425. Gefokt bij H.J. Vels en mevrouw I.A. Vels, NAP in Westendorp. Eigenaren de heren M.N.P. Tank in Vragender. Halfzus van deze hengst is de Kroonsport Triple A merrie Puk van Vels. Vader is Norbert 444. Dus Tiemen 503, dan Hartse 425.
Laatste hengst in de groep 3. Hierna komen ze allemaal weer binnen, krijgen de bekendmaking. En dan hebben we de huldiging van de aangewezen hengsten van de groepen 1, 2 en 3. En willen we graag straks de fokkers en eigenaren bij hun hengst in de baan hebben. We gaan deze groep afsluiten met nummer 230. Nummer 230 is binnen. Nummer 230, nummer 230, 230. Nick van Meulunteren. Een zoon van Timen 503. Uit de model Triple A Merrie Salvador van Lutke-Pijnjum. Dochter van Hessel 480. Fokker eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Hengst komt uit de super van Lutke-Pijnjum moederlijn. Moeder van deze hengst, ik noemde haar al, Salvador van Lutke-Pijnjum, werd dit jaar model verklaard op de centrale keuring in Harig. Werd er ook nog kampioen van de 7 jaar en oudere merries. En de moeder van de preferente stamboekhengst Beert 411, Setske F. Sterpreferent prestatie, vader Feitse, vinden we terug in de moederlijn van deze hengst. Setske F staat aan de basis van Lutke-Pijnjum fokkerij. Timen 503, dan Hessel 480 en dan Jasper 366. En dat was de derde groep tweede bezichtiging hengsten. Nakomelingen van Johannes 484 en Timen 503. Komen terug voor de uitslag. Spannende momenten. En dan weten we welke hengsten zijn aangewezen voor de voorrijdagen uit de eerste 3 groepen. Er zijn een paar maren aan. Moet de veterinair wel goedgekeurd worden.
veterinaire keuring direct na aanwijzing. En moet een goed sperma-onderzoek hebben en dat kan nog tot 15 mei aanstaande. Muziekje erachter van de firma Koopmans en daar is de derde groep. We gaan naar de uitslag van de derde groep hengsten in de tweede bezichtiging. Jury bestaande uit Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en juryvoorzitter Piet Berspa. We geven het woord aan de voorzitter. Misschien wel weer ten overvloede, maar we zijn bezig met keuring van sterhengsten. Allemaal hengsten die bewezen hebben dat ze kwaliteiten hebben. We zijn ze nu voor de fokkerij aan het uitzoeken voor de volgende stap verder. Voorrijdagen, 3 voorrijdagen. En aan de hand daarvan worden ze geselecteerd voor het CO, het Centraal Onderzoek. Dus de kwaliteit, of de lat ligt wat hoger als bij een normale sterkeuring. Want ja, nu nemen we de afstamming mee. We nemen ook mee wat ze goed doen. De eigenaar zegt ook allemaal erbij, maar we nemen geen eigenaren mee. Ik begin dus met nummer 11. Een paard met veel front, edelhoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ietsje stijl in het schouder, sterke bovenlijn. Een kruis wat voldoende verlengd is, ook goed van ligging is. Een voldoende lengte in het voorbeen, ook goede kwaliteit in het beenwerk. Paard wat voldoende ruim stapt. In draf heeft hij een goed achterbeen met veel zweefmoment. Paard heeft een verwantschap van 18,5. Een bloedspreiding van 96. Een totaalindex van 110 voor exterieur en voor beweging 107.
Hij komt uit stam 131. De moeder is een kroon sportmerrie met 6 nakomelingen, waarvan 1 keer kroon en 2 keer ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 14 nakomelingen, waarvan 1 keer kroon en 3 keer ster. Dit paard wordt aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 36. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Is iets horizontaal. Een goede schouderligging. De rug zou iets meer lengte mogen hebben. Is wat gedrongen. Het paard heeft een voldoende lengte in het kruis. Ook voldoende lengte in het voorbeen. Is daarbij iets stijl gekoot. Ook aan het achterbeen iets stijl gekoot. En zou ook iets correcter in de stand van het achterbeen mogen zijn. De stap mag meer ruimte en ook iets meer tact. In draf is hij voldoende opwaarts. En ook een goede buiging en draging in het achterbeen. Maar wordt vanwege kwaliteit beenwerk niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 16. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer nek kunnen hebben. Is ook iets zwaar in die hals. Heeft een rug die voldoende sterk is. Ook zou je iets meer lengte in het kruis mogen hebben. En ook zou iets minder hellend mogen zijn. De stap is voldoende ruim. Zou daar ook iets meer... voldoende ruimte. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij een goed achterbeen. En komt hij goed tot dragen. Dit paard heeft een verwantschap van 18,4. Bloedspreiding van 96. Totaal voor exterieur 108. Totaal voor beweging 104. Komt uit stam 2. De moeder is een model sport. Preferent prestatiemerrie met 15 nakomelingen. 2 keer kroon, 5 keer ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 10 nakomelingen, 1 keer model en 3 keer ster. Paard wordt meegenomen naar de voorrijdagen. Nummer 94. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is. Een goede lange schouderligging. Het paard is voldoende sterk in de bovenlijn. Alleen kruis-lendenpartij zouden we graag beter aangesloten zien. Ook het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. En iets minder hellend. Het paard heeft een lang voorbeen. En goede kwaliteit in het achterbeen. Is wat week gekoot. De stap zou iets meer ruimte mogen hebben. Ook iets meer tact erin. De draf, dan zou je iets meer ruggebruik mogen hebben en mag je het achterbeen meer onderbrengen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 210. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, is iets zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. De hals is voldoende van lengte. Schouder ligt er goed in, ook een voldoende sterke bovenlijn. Misschien ietsje strak op zijn lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Is wat neerwaarts gebouwd daarom. En ook iets sabelbenig. En is ook wat week gekoot. In de stap mist hij wat tact en heeft hij voldoende lengte. In draf is hij voldoende opwaarts. En ook daarin zagen we af en toe wat taktfouten. Wordt niet doorverwezen. Nummer 215. Een paard met een edel hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die voldoende verticaal is. Schoft loopt mooi door in de rug. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het voorbeen ook zou iets meer lengte mogen hebben. Is iets hal in het voorbeen. Ook het achterbeen is iets sabelbenig.
De stap is ruim en taktmatig. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, maar heeft moeite met de coördinatie voor en achter. Wordt niet doorverwezen. Nummer 217, een paard met een edelhoofd. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een hals die ook iets meer lengte mag hebben. Is wel goed van stand. Het paard is voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het stand van het voorbeen zou wat correcter mogen zijn. In stap is hij kort en zou hij iets meer lengte. Is hij kort. De draf heeft een wat hoog ritme en mist daarin ook souplesse. Wordt ook niet doorverwezen. Nummer 230. Een paard met een voldoende edelhoofd. Voldoende neklengte. Ook de hals is lang en goed geplaatst. Schouder is ietsje steil. Het paard heeft wel een sterke bovenlijn. Een kruis wat voldoende van lengte en gewenste ligging heeft. Het voorbeen is lang en het achterbeen is licht sabelbenig. De stap is ruim met veel lichaamsgebruik. In draf heeft hij ook veel ruimte en souplesse. Het paard heeft een verwantschap van 18,4, bloedspreiding 96, totaal exterieur 106 en totaal voor beweging 108. Komt uit stam 50. De moeder is een model AAA met 2 nakomelingen en 1 keer ster. De grootmoeder is ster, heeft 6 nakomelingen, waarvan eentje model. Dit paard wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Dankjewel. En daarmee, dames en heren, uit deze groep door nummer 11, 16 en 230. Mag ik de eigenaren en fokkers van de paarden die tot nu toe zijn doorverwezen uitnodigen om in de piste te verschijnen. We gaan ze binnenhalen. De doorverwezen hengsten uit de eerste 3 groepen. Dat zijn nummer 5, nummer 8, nummer 9, nummer 11, nummer 16, nummer 46, nummer 52, 172 en 230. Dus ze mogen allemaal binnenkomen en dan gaan we ze opstellen met daarnaast de fokkers-eigenaren. We hebben een bloemetje. Mooi moment. Weer een ronde verder. Op naar de voorrijdagen. Mits ook de veterinaire keuring doorstaan. In de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek worden geselecteerde hengsten uitgenodigd voor een 3-tal voorrijdagen. Waarbij ze onder het zadel gepresenteerd moeten worden en door de hengstenkeuringcommissie worden beoordeeld. En ik zei het al eerder, hiervoor is gekozen omdat de presentatie onder het zadel dichter bij het gebruiksdoel ligt dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. Als uw hengst binnen is, dan zou ik zeggen, kom erbij. De mensen die hierbij horen, 230 en 11 staan opgesteld. Onze lintendames zien er weer super mooi uit. Gaan zo dadelijk assisteren. Bestuursleden gaan de bloemen uitreiken. We zien onze vicevoorzitter Ella Wiersma. We zien penningmeester Miel Jansen. ...230 gefokt en in bezit van A. Thomassen in Lunteren. Kom erbij. Daarnaast staat nummer 11. Gefokt bij F. Alga in Oudega. Ook eigenaar. Ga bij uw hengst staan, zou ik zeggen. Dan staat daar nummer 16... Gefokt bij J.A.M. de Wit in Heemskerk, J. Kleinstra in Groningen, eigenaar. We zien hengst nummer 8 wordt opgesteld. Gefokt bij M.H.A. Schothorst in Soest. Ook in bezit van J. Kleinstra in Groningen. Hengst nummer 5. Fokker-eigenaar H. Kuiper
in Oostereind. Ja, en de mensen die zijn er. 172. Ook opgesteld. Hengst nummer 172 gefokt bij CH van S in Sliedrecht. Nog eigenaars samen met Albert Lux en Ralf Reinhard Brushoff. ...46 staat er. Gefokt bij H1 Medeboer, Den Ham, H. Scholte, Wezen, eigenaar. We zien catalogus nummer 52 opgesteld. Gefokt bij de Demro Stables Milo met Peter Spaan en Ikje Baron als eigenaren. Negen in deze rij. Kwam uit de tweede groep. Uit de fokkerij van R.A. Faber, Sint-Nicolaas Schaaf, fokker-eigenaar van de nummer 9. Ook het jurykorps feliciteert samen met onze vicevoorzitter en penningmeester van het KFPS. Mooi moment, weer een ronde verder, een etappe verder. En daar mag je als fokker-eigenaar trots op zijn. Ik zal ze nog één keer in catalogus volgorde noemen. Nummer 5, Mindert K. van Elias 494 maal Rindert. Fokker-eigenaar H. Kuiper in Oosterend. Nummer 8, Jackson Utegachten van Menne 496 maal Dries 421. De heer M.H.A. Schothorst in Soest, de fokker, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Nummer 9, Manno van Burmania van Vonger 478 maal Andries 415, fokker-eigenaar R.A. Faber, Sint-Nicolaas Ga. Nummer 11, Marijn van der Hofstad is van Johannes 484 maal Beert 411, fokker-eigenaar F. Alga in Oudega. 16, Jaapie van de Annehoeve van Tiemen 503 maal Tjerk 328, fokker J.A.M. de Wit in Heemskerk, eigenaar J. Kleinstra, Groningen. 46, Martin M. van Alwin 469 maal Maurits 437. H.E. Medeboer Den Ham, fokker eigenaar H. Scholte in Wezep. 52, Kai van de Demro Stables van Elias 494 maal Pier 448. Gefokt bij de Demro Stables, eigenaren Peter Spaan, Ikje Baron. ...172, ook aangewezen voor de voorrijdagen, Onyx van S, vader Menne 496, maal Standard 447, gefokt door C.A. van S in Sliedrecht, eigenaar samen met Ralf Reinhard Brushoff en Albert Lux. En tot slot nummer 230, Nick van Meulenteren, zoon van Tiemen 503, maal Hessel 480, fokker-eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Fokkers-eigenaren Provisat met een mooi resultaat, een bloemetje mee. Gaan zo dadelijk even de baan slepen naar de eerronde. Fokkers-eigenaren gaan hun plaats langzamerhand weer innemen. Dit is toch een prachtig moment. Weer een mijlpaal voor deze jonge hengsten. Er is nog een lange weg te gaan. We zijn er nog lang niet. Maar dit is alweer een volgende stap. Ja, en dan denk ik dat we de eerronde nog even gaan lopen. Negen hengsten uit de eerste 3 groepen door naar de voorrijdagen. Fokkers, eigenaren achter deze hengsten. Super gedaan, Provisat. Daar komen ze.
dan gaan we zo dadelijk even de keuringsbaan slepen. Twee. Fokker, eigenaren, familie Tank in Vragender. Moeder van deze hengst, vrouwtje T. van Sessing van Bartelen, is dit jaar model verklaard op de promotiekeuring tijdens het tussenexamen van het Centraal Onderzoek in Exlo. Andere bekende merries uit deze moederlijn zijn Mensia P, vader Volker 353. Mensia P is model AAA. Maar ook Fijke van de Zwarte Marie met als vader Menkte 490, Kroon AA. Fijk is de oud-kampioene van de Fokdag Twente Achterhoek. In dit blok nafok van Tiede en Tiemen. Deze is van Tiede 501, dan Bartelen 472 en Volkert 353.
Mooi dat het allemaal weer kan, dames en heren. De hengstenkeuring van het KFPS hier in de Leeuwarden. 2 jaar online, nu weer met publiek. We gaan kijken naar catalogus nummer 173. 173 is de volgende hengst. 173, 173, 173. Alle van het Dolde Landschap. Een zoon van Tide 501 uit de stermerrie Marijke SE. En dat is een dochter van Pier 448. De fokker, de heer A.E. Arning uit Kring van Dort. Eigenaar Tom Volmer Lunteren. En de fokker, de heer Arning uit Kring van Dort. Tide 501 maal Pier 448 en dan Wisse 408.
Hengst nummer 178 komt binnen. 178 in deze tweede bezichtiging. 178, die nummer 178, le numéro 178, Oscar K. Zoon van Tide 501. Uit de merrie Yveske Elske K. Een stermerrie van Epke 474. Gefokt bij HJM Korten in Weert. Eigenaar Elvis Martien Stork uit Otterlo. Tide 501, dan Epke 474 en Schalke 397.
Door met hengstnummer 246. Nummer 246 komt binnen. Next stallion, number 246. Nummer 246, 246, Marco Apollonia. Vader Tiemen 503. Moeder Jinke van de Sanning, een ster sportmerrie van Andries 415. Fokker-eigenaar mevrouw J.J. Lindeman van de Wal in de Willep. Een bekende merrie uit deze moederlijn is Tineke R. Kroon dubbel A van Velle 422, oud-kampioen van de Fokdag, het Friese paard in Hilvarenbeek. Tiemen 503, Andries 415 en dan Lolke 371.
Dames en heren, u ziet binnenkomen hengst nummer 261. Catalogus nummer 261. 261. 261. 261. Melle van Ney, Amerika. Ook een zoon van Tiemen 503. Uit de merrie Xenia Essens ter sportmerrie van Hinne 427. Fokker-eigenaar H.J. Bos in Nijmegen. Halfzus van deze hengst is de Kroon Sport Dubbel A-merrie Manna van de Torn Wetterlone, vader Tjalle 454. En ook stamboekhengst Bastiaan 510 komt uit deze zeer sterke moederlijn. Tiemen 503 maal Hinne 427.
Binnenkomst van hengst nummer 289. Catalogus nummer 289 komt binnen. Next stallion nummer 289, die nummer 289. 289, Jesse van Bokkum. Hengst geboren in 2019. Zoon van Tiemen 503. Uit de stermerrie Neeltje van Bokkum. Een dochter van Beert 411. Fokker, eigenaar Bouke de Boer uit Nes. Deze hengst komt dus uit de superfokkende van Bokkumlijn. Van oud fokker van het jaar Bouke de Boer. De beroemde Annetje van Bokkum. Modelsport elite preferent prestatie. Triple A van Ulke 338 komt hier ook uit voort. En deze merrie, Annetje van Bokkum, is afgelopen maand op 22-jarige leeftijd komen te overlijden. We hebben hier dus een zoon van Tiemen 503 maal Beert 411 en dan Gaaien 295. Laatste hengst uit groep 4, catalogus nummer 291. 291 komt binnen.
Number 291, 291, Meint van Ramona Hiem. Zoon van Tiemen 503, uit de merrie Tekla van Unia Staten. Dat is een kroonsportpreferente prestatiemerrie van Fritse 423. Gefokt door Harm van der Meulen, Noordbergum. En mevrouw B. van der Meulen, Sijbesma. En H. van der Meulen, Twijzelerheide. In bezit van mevrouw Veldkamp uit Hengelo. Halfbroer van deze hengst, Kai van Ramona Hiem. Met als vader Tjebbe. We haalden dit jaar een triple A-score in de ABFP-test. Met een score van 82,5 punt in het aangespannen gedeelte. Deze hengst, Meint van Ramona Hiem, komt uit een predikaatrijke moederlijn met zeer veel preferent bloed.
Spannend is het voor fokkers en eigenaren, dames en heren, wanneer de hele groep weer binnen gaat komen. Groep 4, nakomelingen van de hengsten Tiede 501 en Tiemen 503. Zo dadelijk de uitslag. Dan hebben we nog een groep nakomelingen van dezelfde hengsten. Als die zijn geweest, dan gaan we de aangewezen hengsten weer binnenhalen. En de fokkers en eigenaren daarbij vragen. Dus niet naar deze groep, maar naar de volgende groep. We gaan, dames en heren, het woord geven aan Piet Bergsma. Want de uitslag gaat u vernemen van groep 4. Ik begin met nummer 164. Een paard met een edelhoofd. Zou misschien ietsje meer nek kunnen hebben, maar heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schuin schouder, lang schouder, sterke bovenlijn. Een kruis misschien ietsje hellend, maar wel voldoende voor lengte. Een lang voorbeen. Ook een goede hoek in het achterbeen. Paard wat gemakkelijk stapt, ruim stapt en draaft met een opwaarts, heel opwaarts. Met een achterbeen wat goed naar voren wordt geplaatst. Ook veel buiging in het achterbeen. Het paard heeft een verwantschap van 18,5, doet een bloedspreiding 96, heeft totaal voor exterieur 116, een totaal voor beweging 108, komt uit stam 50 en de moeder is een model AA met 4 nakomelingen, waarvan 1 keer ster. De grootmoeder is een stermerrie met 12 nakomelingen, waarvan 1 model. Paard wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 173 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer neklengte. Heeft een lange hals die goed geplaatst is.
schuinschouder, ook langschouder. Paard heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en wat hellend. Paard heeft een goede voorbeenstand. Het achterbeen is erg sabelbenig. En de stap is voldoende ruim. In draf is hij wel voldoende opwaarts. Maar zou iets meer zweefmoment kunnen hebben. Paard gaat niet mee omdat hij te gehoekt in het achterbeen is. Nummer 178. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ook iets meer neklengte kunnen hebben. De schoft loopt mooi over in de rug. Is een beetje gerekt in het middenstuk. Het paard heeft een voldoende lang kruis. Heeft ook een voldoende lang voorbeen. Het paard is ook behoorlijk sabelbenig. De stap is voldoende ruim. In draf mist hij wat het dragend achterbeen en zou ik iets meer zweefmoment mogen hebben. Paard gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 246. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer nek kunnen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben. Is ook een beetje zwaar. Komt wat diep uit de borst. De bovenlijn is voldoende sterk. Heeft ook een kruis wat iets meer lengte mag hebben. Ook iets hellend in het kruis. Het paard mag iets opwaartser gebouwd zijn. En is wat hol in het voorbeen. Ook het achterbeen is behoorlijk sabelbenig. De stap is erg kort en ook de bewegingsafloop van het voorbeen zou correcter mogen zijn. In draf blijft hij wat hoog in het kruis en zou iets meer ruggebruik mogen hebben. Wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 261, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende nek. De hals is voldoende van lengte, ietsje zwaar. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Heeft een goede hoek in het achterbeen. Paard wat ruim stapt en ook met veel kracht. De draf is voldoende opwaarts. Heeft ook voldoende buiging in het achterbeen. En de hengst heeft een verwantschap van 17,9, doet een bloedspreiding 99, heeft een totaal exterieur van 108, totaal voor beweging 105, komt uit stam 102. De moeder is een ster sportmerrie met 11 nakomelingen, waarvan 1 kroon en 2 keer ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie, 13 nakomelingen, 1 keer kroon, plus 1 keer sterpreferent en daarna 5 stermerries. Dus een sterk volgende moederlijn. Paard gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 289. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ietsje meer nek kunnen hebben. De hals is ietsje zwaar en zou ook iets meer lengte mogen hebben. Wel een sterke bovenlijn, goed aangesloten. Kruis is lang en van gewenste ligging. Het voorbeen is voldoende van lengte. Ook het achterbeen heeft een goede hoek. De stap is ruim. Zou daar soms iets meer tact in mogen hebben. In draf mag iets meer reizen in het front, maar heeft een heel sterk, goed achterbeen. Heeft een verwantschap van 18,5, heeft een bloedspreiding van 96, totaal exterieur 108, totaal voor beweging 108. Komt uit stam 110. De moeder is een stermerrie met 5 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is een ster preferente prestatiemerrie met 14 nakomelingen, waarvan 1 model sport elite preferent prestatie. Dat is de merrie Annetje van Bokkum. En daarna 6 keer ster, ook uit een sterk fokkende moederlijn. Dus gaat ook door naar de voorrijdagen.
Nummer 291, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals met veel nek. De schouder is goed van ligging, ook van lengte. De schoft loopt mooi door in de rug. Heeft ook een sterke bovenlijn. Kruis is ietsje kort en wat hellend. De voorbeenstand is correct. In de achterbeenstand staat het paard behoorlijk op zijn toon voor. De stap zou wat ruimer moeten zijn en mag ook wat meer tact in. In draf heeft hij wat een hoogteritme en mag hij meer te dragen. Het paard wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Met andere woorden, dames en heren, de vierde groep gaan door de nummers 164, 261 en 289. Proficiat aan de fokkerseigenaren van deze 3 hengsten. Na de volgende groep verwachten we de fokkerseigenaren in de ring. Gaan we naar groep 5. Eveneens nakomelingen van dezelfde hengsten. Tiede 501 en Tiemen 503. We beginnen aan de tweede bezichtiging van groep 5. Eerste hengst in de keuringsbaan vindt u in de catalogus omschreven onder nummer 190. 190, 190, 190, 190, Maarten S. Zoon van Tiede 501, Tiede Sport Triple A. De moeder is Hanna Ditske van het Wegje, een ster AA-merrie van Michiel 442. Gefokt bij de familie Swinkels in Geldermalsen, een eigendom van Tom Valmer uit Lunteren. Maarten S. is een hengst uit een zeer sterke moederlijn. Na de ster grootmoeder volgen maar liefst 7 preferente merries. Tiede 501 maal Michiel 442 en dan Vetse 349.
Hengst nummer 198 nu. Catalogus nummer 198. 198. 198. 198. Melle van de Brink. Vader Tiede 501. Moeder is Sjoukje van der Brink. Een stermerrie van Sipke 450. Fokker-eigenaar de maatschap Notenboom Scholte Vegelinsoord. Bekende sporthengst Bart van der Brink. Met als vader Jesse 433 komt ook uit deze moederlijn. Tiede 501 gecombineerd met het bloed van Sipke 450. En daarachter Heinze 354. Nummer 198 gaat naar de nakeuring, is nu niet regelmatig.
Gaan we kijken naar hengst nummer 237. Catalogus nummer 237. Nummer 237, 237, Otje van het Hakkenveld. Zoon van Tiede 501, uit de merrie Urdina van de Noesterhoeve. Een stermerrie van Andries 415. Fokeigenaar de heer H. Bouwman in Wijk en Aalburg. Tiede 501 maal Andries 415 en dan Leffert 306. The problem is the girl's kinda taken, but her man, he don't treat her right. My friend would never take her for granted. He'd have his arms around her every night. What should he do? I think it's time for him to make a move. And if she was loved the way she really should be, I guess she really would be even more beautiful. She's even more beautiful, beautiful than lovers in the sunset kissing. She's even more beautiful. If I told her, oops, I mean if he did, would she listen? She deserves each day to be a Valentine. That's exactly what she'd get if she was mine till the end of time. She's even more beautiful, beautiful than lovers in the sunset kissing. She's even more beautiful. If I told her, oops, I mean if he did, would she listen? And you know, she's even more beautiful, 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 beautiful. And if I told her, oops, I mean if he did, would she listen? She's even more. I still hang around. Neither lost nor found. Hear the lone sound of music in the night. Nights are always bright.
We gaan door met hengst nummer 240. Nummer 240, nummer 240, 240, 240. Maarten van den Broek landen. Vader Tiede 501. Moeder is een stermerrie, Margje van den Broek landen. Zijn dochter van Uldrik 457. Gefokt door haar boeven in Oldenbroek. Is ook eigenaar samen met Tom Volmer uit Lunteren. Hengst komt uit de superfokkende lijn van Oosterlo ter Band. Bekende nakomelingen uit deze stam zijn onder meer stamboekhengst Karst 362 en Teske O van Sierk 326, modelpreferent AA en oud-kampioen van het Frieske Graarthinder te Drachten en het Friese paard te Wolvenga. Tiede 501 maal Uldrik 457 en dan Onne 376. We gaan door met hengst nummer 298. Nummer 298.
Number 298, 298, 298, Jensen van de Terpen. Hengst van de jaargang 2019. Vader is Tiemen 503. Moeder de stermerrie Mona Lisa van de Terpen. Een dochter van Talbot 460. Fokkereigenaar R.J. Rienstra in Bommels. Moeder van deze hengst is een voorlopige kroonmerrie. Halfbroer van deze hengst is Dries van de Terpen. Ster van Hessel 480. Hengst die een ABFP-score van 87,5 in de rijproef scoorde. Wat hem een triple A opleverde. Tiemen 503 maal Talbot 460 en dan Rindert 406. Big iron record I've never seen. Song like Devil Woman, or she was only 17. My mama knew them all, from the drifter till now on, and I could read them leaves. Dear Marty's gone. It was the day hell had so down. The same day my mama cried. Old Marty, he left us alone. But his memory still lives on. Don't worry, he sang in 61. Gunfighter ballad and what the Lord has done. He stole a lot of hearts with his bold son. And still I'd like to hear as fast as he's gonna run. It was the day hell had so down. The same day my mama cried. Old Marty, he left us alone. But his memory still lives on. Old Marty, he left us alone. But his memory still lives on. Hengst nummer 299 in de tweede bezichtiging. Catalogus nummer 299 nu. 299, 299, 299. Lasse van de Wikkersliede. Hengst van 2019. Vader Tiemen 503. Moeder Yveske van de Kempeler. Een stermerrie van Arnold 471. Fokker, eigenaar mevrouw Stephanie Dietrich uit Meinertshagen. Het paard van het jaar Bokje C van Anton 343. Vinden we rechtstreeks terug in de moederlijn van deze hengst.
Boukje C is trouwens ook de moeder van stamboekhengst Mijnte 490. U ziet het op het bord, op het scherm. Tiemen 503, dan Arnold 471 en daarachter Beert 411. Met de fokwaardes, verwantschappercentage, de stam en de stokmaat. Every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. 'Cause every hand's a winner and every hand's a loser, and the best that you can hope for is to die in your sleep. And when he finished speaking, he turned back toward the window, crushed out a cigarette, faded off to sleep. And somewhere in the darkness, the gambler he broke even. And in his final words, I found an ace that I could keep. You got to know the hope, know when to fold up, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough to count. When the deal is done, you got to know when to hold, know when to fold up, know when to walk away, and know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done, you got to know when to hold, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the deal's done. Lying in my bed, hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcase of memories. Time after sometimes you picture me. I'm walking too far ahead. You're calling to me. I can't hear what you've said. Then you say, go slow. I fall behind. The second-hand unwinds. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. After my Laatste in groep 5, catalogus nummer 303. 303. 303, 303, 303. Jelle van Meulunteren, geboren in 2019. Zoon van Tiemen 503 uit de merrie Renske C. Een sterpreferente merrie van Beert 411. Fokkereigenaar A. Thomassen in Lunteren. Deze hengst is vorig jaar al aangewezen geweest voor de voorrijdagen. En ook hier zien we paard van het jaar Boukje C. terug in de moederlijn van deze hengst. time after time. Oh, if you fall, I will catch
ben je stil? Ik heb het gevoel dat je nog zoveel zeggen wil. Wat ben je stil? Laat je maar gaan. Ik zal altijd heel dicht bij je blijven staan. Laat je maar gaan. En ergens op een plek onder de bomen zullen we dromen. Zo heel gelukkig zijn, daar waar we steeds met liefde blijven komen. In onze dromen, zo samen. Wees maar niet bang, ik wacht op jou altijd aan het einde van de gang. Wees maar niet bang, blijf maar bij mij. Als een schaduw ben ik altijd aan je zij. Blijf maar bij mij. En ergens op een plek onder de bomen zullen we dromen. Don't know why I'm surviving every lonely day when there's got to be no chance for me. My life will end, and it doesn't matter how I try. My tears so young are a waste of time. If I turn away, am I strong enough to see it through? Go crazy is what I will do. If I can't have you, I don't want nobody, baby. If I can't have you, if I can't have you, I don't want nobody, baby. If I can't have you, can't let go. Baby, it doesn't matter how I try. I gave it so easily to you, my love, to dreams that never will come true. Am I strong enough to see it through? Go crazy is what I will do. If I can't have you, I don't want nobody, baby. If I can't have you, if I can't have you, I don't want nobody, baby. If I can't have you, En dat waren de hengsten ingedeeld in de vijfde groep. Tweede bezichtiging hengsten. Nakomelingen van de Tiede 501 en Tiemen 503. Wanneer de uitslag van groep 5 bekend is, gaan we de eigenaren en fokkers vragen van de paarden die zijn doorverwezen om in de ring bij hun hengst te komen staan. We hebben een huldigingsmoment. En daar zeggen ze dan, groep 5, Nafok, Tiede en Tiemen.
En dames en heren, dan gaan we luisteren naar de voorzitter van de Hengstenkeurincommissie, Piet Bergsma, de uitslag van deze 5e groep. Paard 190. Een paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer neklengte mag hebben. De hals is lang. Ietsje zwaar en ietsje diep bij de borst. Heeft een sterke bovenlijn. Voldoende lang kruis. Ook een voldoende lang voorbeen. Goed gesteld achterbeen. Paard heeft een stap. Is hij voldoende ruim. Zou je iets meer souplesse kunnen hebben. In draf blijft hij een beetje op voorhand. Maar we vinden dat hij een kans moet hebben. Dus hij komt uit, heeft een verwantschap van 18,5, een bloedspreiding van 98, totaal index van 109, totaal beweging 106, komt uit stam 43. De moeder is ster met 7 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder heeft 8 nakomelingen en is ook ster. En 1 keer een ster nakomeling. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 237. Een paard met, zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die goed op het lichaam staat. Is een lang schouder wat voldoende schuin is. Het paard heeft een lang doorlopend schoft. Zou op een kruislendenpartij ietsje sterker mogen zijn. Kruis is wat hellend. Het voorbeen is goed gesteld, is wat week gekoot. Het achterbeen is licht zavelbenig. Het paard zou in stap meer lengte mogen maken en ook wat meer tact kunnen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou hij meer te dragen mogen komen. Wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 240. Een paard met veel ras, een edelhoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. Voldoende lang schouder. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Heeft ook een voldoende lang kruis. Ook het voorbeen is goed gesteld. Ook voldoende van lengte. Het paard is een licht toontredend. In stap is hij ruim en krachtig. En in draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een dragend achterbeen. En hij heeft een verwantschap van 18,1, bloedspreiding 98, totaal exterieur van 115, totaal voor beweging 106, komt uit stam 49. De moeder is ster, heeft 3 nakomelingen, waarvan 1 ster. De grootmoeder heeft 5 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 298. Een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals die ietsje horizontaal is. Een voldoende schuin schouder, het schoft loopt goed door in de bovenlijn. Heeft ook een sterke bovenlijn, ietsje strak op zijn lendenpartij. De kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Heeft een goed gesteld voorbeen. De stap is ruim. En ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft een goed achterbeen en kan gemakkelijk schakelen. Het paard heeft een verwantschap van 18,4. De bloedspreiding is 96. Heeft een totaal exterieur van 111. Totaal voor beweging 106. Komt uit stam 61. De moeder is ster, 3 nakomelingen, waarvan al 2 ster. Grootmoeder is ster met 6 nakomelingen en 3 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 299. Een paard met een edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte.
Staat ook iets voor het lichaam. Het schouder is voldoende van lengte schuin. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, vooral kruis-lendenpartij zou wat sterker mogen zijn. Kruis is licht hellend, ook voldoende van lengte. In de stap is hij voldoende ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf wordt hij wat wijd in zijn hakken, blijft hij wat op de voorhand, mag hij meer te dragen komen. Paard wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 303 is een paard met veel front, lange hals, ook een voldoende edel hoofd. Schouder is wat steil, hij heeft een lang doorlopend schoft. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Het paard heeft een voldoende lengte in het voorbeen. Zou daarbij bij de hoeven van het voorbeen wat meer versenen mogen hebben. Het paard is ook wat toontredend. De stand van het achterbeen zou ook correcter mogen zijn. In stap is de paard voldoende ruim. In draf heeft hij veel voorbeen en komt achter voldoende tot dragen. Maar vanwege beenkwaliteit gaat hij niet door naar de voorrijdagen. En dat betekent dat uit deze groep 3 hengsten doorgaan naar de voorrijdagen. Mag ik de fokkers-eigenaren van deze 3 hengsten en de 3 hengsten uit de voorgaande groep nu vragen om in de ring te komen en zich op te stellen bij hun hengst. En deze groep gaan door 190, 240 en 298. Proficiat, fokkers-eigenaren, kom erbij. Dat geldt ook voor de nummers 164, 261 en 289. En die shots die maakten er de mooiste paardjes van. Ik noem ze nog even in de catalogusvolgorde. Aangewezen 164. Nout van Sessing van Tiede 501 maal Bartele 472. Fokkers-eigenaar familie Tank in Vragender. Dan de nummer 190. Maarten S. van Tiede 501 maal Michiel 442. Fokt bij de familie Swinkels, Geldermalse, eigenaar Tom Volmer uit Lunteren. 240. 240 is de hengst Maarten van de Broeklanden van Tiede 501 maal Uldrik 457. Fokker H. Boeve Oldebroek, ook eigenaar, samen met Tom Volmer uit Lunteren. 3 keer raak voor Tom, super. Dan de nummer 261. Melle van Nij, Amerika, is van Tiemen 503 maal Hinne 427. Fokker-eigenaar H.J. Bos uit Nijen-Migdem. 289 Jisse van Bokkum van Tiemen 503 maal Beert 411. Fokker-eigenaar Bouke de Boer uit Nes. En 298 Jensen van de Terpen, vader Tiemen 503 maal Chalbert 460. Fokker-eigenaar R.J. Rienstra in Wommels. Leden van het bestuur feliciteren. Detlef Elling nu in zijn rol als ambassadeur van het KFPS. We zien ook ons nieuw bestuurslid, secretaris Jan Veldhuis, hier de bloemen overhandigen aan de mensen achter deze aangewezen hengsten. Onze lentedames waren alweer vroeg van de partij. Vroni van Aspa van der Tol en Diana Horsma Lantinga. En er komen nog fokkers-eigenaren de baan binnen. Mooi moment. Het moment voor u.
Ja, er waren wat fokkers-eigenaren iets later binnengekomen. Maar daar gaan we natuurlijk ook een mooi plaatje van maken. DigiShots, die gaat dat vastleggen. Dit is het moment voor de mensen achter deze hengsten. Oké, ze zijn er nog lang niet. Het is nog maar een ronde verder. Maar dat hebben ze dan toch weer op weg naar een van die 3 voorrijdagen later dit jaar. Proficiat. Ja, en dan gaan de fokkers-eigenaren hun plaats weer opzoeken. Bloem in de hand, mooi moment. Paarden komen nog 1 keer voorbij. Dit is de oogst uit de groepen 4 en 5. Daarna Fok, daarna komelingen van Tiede 501 en Tiemen 503. Mooi. Een lang traject te gaan, dames en heren. Deze hengsten zijn weer een ronde verder. Na de aanwijzing van de tweede bezichtiging volgt nog een veterinaire keuring. We denken dat we nu heel even de baan gaan slepen, heb ik begrepen. En dan snel beginnen aan de groep 6. Nakomelingen van Tiede 501 en nakomelingen van hengsten Tjebbe 500. Maar even de baan slepen, heb ik begrepen.
Tweede bezichtiging, groep nummer 6. De nakomelingen van Tide 501 en Jebbe 500. We beginnen met hengst nummer 75. 75, nummer 75, 75, 75, Janto van Ilo. Janto van Ilo is geboren in 2019. De vader Tide 501. Moeder is Wietske van de Alde met de Malte. Een stermerrie van Dartsen 420. Gefokt door Berend Menninga, Ilo. Eigenarenfamilie Age Okkema, Siegerswoude. Moederlijn van deze hengst is uitmuntend te noemen. Hengst komt uit de bekende wijkjelijn van stam 38. Stam ook hengst als Tjerk 328 en Jurre 284 komen ook uit deze lijn. Tide 501, dan Dartsen 420 en Teunis 332. I heard sometimes they say you say Goodbye to love. No one ever cared if I should live or die. Time and time again, the chance for love has passed me by, and all I know of love is how to live without it. I just can't seem to find it. So in my mind up, I must live my life alone. And though it's not the easy way, I guess I've always known I'd say goodbye to love. There are no tomorrows for this heart of mine. Surely time will lose these bitter memories, and I'll
Loopt lekker vlot. We hebben de volgende hengst alweer in de baan. Nummer 80. Dadelijk is nummer 80, nummer 80. Nummer 80, le nummer 80. Meindert uit de Wester 1. Vader Tiede 501. Moeder Bouwkje Galinda K. Een sterpreferente Merrie van Leffert 306. Fokker, eigenaar de maatschap AFPW Kamminga, de Wester 1. Oud stamboekhengst de Nano 372 komt ook uit deze moedlijn. Dit is de bekende Neenke-lijn van Bouke de Boer. Een lijn met veel kwaliteit. Tiede 501 gecombineerd met Leffert 306. En dan Ulke 338.
Hengst nummer 84 maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Nummer 84, 84, Almar van het Soesgeshof. Waarde Tiede 501. Modeste Pjanke van Zorg en Genot. Een kroon dubbel A-merrie van Norbert 444. De fokker J.F. van Gerwen uit Boekel. Eigenaarstal Chardon in Jorwert. Moedelijn bracht de laatste jaren veel goede keuringsmerries. Tiede 501, dan Norbert 444 en Onne 376.
Kijken we inmiddels naar hengst nummer 32. Nummer 32. Number 32. 32. 32. Marcel van de Ridderdijk. Vader Tjebbe 500. De sport triple A hengst. Ademarie Minke van Tjerkgaast. Een ster dubbel A-merrie van Wietse 462. Fokker-eigenaar mevrouw A. Duiven, Lettinga, Hartwert. Grootmoeder van deze hengst, Eelkje van Tjerkgaast. Preferent prestatie van Ulke 338, fokte uitmuntend. Deze merrie bracht onder meer stamboekhengst Walt 487. Maar ook een kroon sport dubbel A-merrie van Wietse 462. U ziet het, Tjebbe 500, dan Wietse 462 en Ulke 338. Tweede bezichtiging over 2 dagen verdeeld. Morgen ook 7 groepen tweede bezichtiging hengsten. We zien inmiddels in de keuringsbaan nummer 202.
202, 202, 202, Marnix van Hilberalti. Vader Tjebbe 500. Moeder sterpreferent Richt van het Companion is een dochter van Rindert 406. Fokeigenaar B. Veldhuizen in Putten. Stamboek hengst Teun 505 is een halfbroer van deze hengst. De moederlijn is uitmuntend, de van het Companionlijn van Weide Nanne Ozinga. En de preferente Beert 411 komt ook uit deze lijn. Dus Tjebbe 500 maal Rindert 406 en dan Fabe 348. Qui cherchez l'étoile, vous qui vivez un rêve, vous, héros de l'espace, au cœur plus grand que la terre, vous, donnez-moi ma chance. Emmenez-moi loin d'ici. Ne partez pas sans moi. Laissez-moi vous suivre. Vous qui volez vers d'autres vies, laissez-moi vivre la plus belle aventure, le plus beau voyage qui mène un jour sur des soleils, sur des planètes. Vous, les nouveaux poètes, vous, les oiseaux magiques, vous allez peut-être trouver de nouvelles musiques. Vous, donnez-moi ma chance. Je vais, moi aussi. Ne partez pas sans moi. Laissez-moi vous suivre. Vous qui volez vers d'autres vies, laissez-moi vivre le bleu de l'infini, la joie d'être libre. Sur des rayons, sur des soleils, sur des chansons, sur des merveilles, dans un ciel d'amour. Le bleu de l'infini, la joie d'être libre. Vous qui cherchez sur d'autres vies, vous qui volez vers Kijken naar de nakomelingen van Tide 501 en Tjebbe 500. Volgende hengst is binnen nummer 248. 248. 248, 248. 248. Nanne van Tilster. Vader Tjebbe 500. Moeder Wiekje van de Alde met de Motte, een stermerrie van Hessel 480.
Fokeigenaar G. van den Berg in Ane. Hengst uit een enorm kwaliteitsvolle wiekjelijn. Tjebbe 500 maal Hessel 480. Hengst nummer 300 is binnen. 300, next one. 300, croissant. Otte Z. Ook een zoon van Tjebbe 500. Uit de Kroon Sportpreferente Merrie Anna Meike Z. Een dochter van Dortsen 420.
Gefokt bij A.H. van der Zee in Oud-Woude. Eigenaar Jos van den Broek uit Horsen. A.G. van der Zee fokt 3 generaties fokdagkampioenen uit deze moederlijn. Annemise Z model AA van Teunis 332. Annemijke Z Kroon Sport van Dordtsen 420. En Riks Leanna Z Kroon AA van Reinder 452. Werden alle als 3-jarige kampioen van de fokdag. Tjebbe 500, Dordtsen 420 en dan Teunis 332. Living in the city, no, it's not easy. The cars and the taxis are passing so quickly. I sometimes imagine that nobody's listening to songs that I'm singing at all. I'm sitting here writing this song by the river and looking at towers, gray concrete buildings, and dreaming of Arnhem on wet summer evenings and wishing I was back home again. On the road to glory, on the road without a breath, on the road to nowhere. God, I pray that there's somebody there. We want you to have a real good time, 'cause that's just what we have in mind. Is that all right with you? Now, this is a tune that I composed, and it's called Tonight is the Night That You Make Me Want. Now, I never intended recording this song. It was a personal poem. That is until the day that my producer happened to thumb through the pages of my notebook. He came across the words and he said, "We gotta do something with these words. It's happening every day, and people want to hear about it, man." Listen, it's the story of a young girl making love for the very first time. Now, when I finally got a melody, I took it home and I played it for my mother. I gotta tell you a little bit about my mother. We gaan naar de laatste hengst in de 6e groep. Catalogus nummer 302. 302. 302. 302. 302. Olop van Over de Graaf.
Vader Tjebbe 500, moeder Wopje van Over de Graven, stermerrie van Hessel 480. De fokker P. de Haan in Beest, eigenaar Jos van den Broek Horsen. Hengst komt uit de relatief onverwante moederlijn van Weide Tinus Hoijmans uit Kerkdriel. Stamboekhengsten Valken 291 en Wienand 405 komen ook uit deze moederlijn. Ook een paar bekende merries. Denk aan Zita H, vader Naan, modelpreferent en Coriolop van Jisse 433 Kroonsport. En Coriolop was oud-kampioen van de Fokdag, het Friese paard in Hilvarenbeek. Tjebbe 500, dan Hessel 480 en Adel 357. Ze komen binnen, dames en heren, hengsten ingedeeld in de 6e groep. Zo dadelijk de bekendmaking, huldiging van de fokkers-eigenaren doen we na groep 7.
Spannend muziekje, spannende momenten zeg ik altijd maar. Zo dadelijk de uitslag van groep 6. Nummer 75. Paard wat iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Wel een lange verticale hals heeft. Goede schouderligging. Sterke bovenlijn. Kruis is ietsje hellend. Wel voldoende van lengte. Het voorbeen is iets onderstandig, iets hal. Het paard heeft een ruime stap. Die ook goed door het lichaam wordt gestapt. In draf zou je iets meer mogen reizen in de voorhand. Maar het is nog jong. Dus we gaan hem proberen. Het paard heeft een verwantschap van 17,7, bloedspreiding 101, heeft een totaal exterieur 110, totaal voor beweging 107, stam 38 is hij uit. De moeder is ster, heeft 7 nakomelingen, waarvan 3 ster. De grootmoeder is ster met 4 nakomelingen, waarvan 2 ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Daar is iemand blij. Nummer 80. Een paard met een edelhoofd, een verticale hals, goede schouderligging, een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is ietsje neerwaarts gebouwd en heeft een iets recht achterbeen. Ook zou hij iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. De stap zou iets ruimer mogen zijn. Hij is wat kort in die stap. In draf is hij voldoende opwaarts. Mag hij wat meer tot dragen komen. Wordt niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 84. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij zou ook iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een voldoende lange hals. Die ook voldoende verticaal is. Heeft een voldoende lang schouder. De rug is voldoende sterk. Het paard heeft ook een voldoende kruislengte. Lang kruis is ietsje hellend. Het paard is wat neerwaarts gebouwd. Is misschien iets strak op zijn lendenpartij. Heeft een ruime stap die goed door het lichaam wordt gestapt. En in draf is dit paard opwaarts. Heeft een heel sterk achterbeen wat goed ondertreedt. Het paard heeft een verwantschap van 18,5. Heeft een bloedspreiding van 96. Totaal exterieur 112. Totaal voor beweging 108. Komt uit stam 50. De moeder is een kroon AA. Heeft 5 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is ster, heeft 8 nakomelingen, 1 keer een kroonmerrie en 1 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 32. Een paard met veel front, een edelhoofd, ietsje zwaar in de kaken. Heeft een lange hals, misschien ietsje diep uit de borst. Sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Heeft een goed gesteld voorbeen. Het achterbeen heeft ook een goede hoek erin. De stap is ruim, is hij wel iets gehaast. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft ook een goed achterbeengebruik. Paard heeft een verwantschap van 18,0. Bloedspreiding 99. Totaal exterieur van 108. Totaal voor beweging 107. Komt uit stam 143. De moeder is een ster AA. Heeft 6 nakomelingen, waarvan 3 ster. De grootmoeder is een stamboek preferent prestatiemerrie met 12 nakomelingen. Waarvan de dekhengst Walt eentje is. 1 keer kroon en 5 keer ster. Goed fokkende moederlijn. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 202. Een paard met een edelhoofd, heeft een lange hals die verticaal is,
voldoende nek. Schouder is ietsje stijl, sterke bovenlijn, ook een lang kruis wat ietsje hellend is. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben, is ook wat week gekookt aan het voorbeen. De stap is voldoende ruim, zou in de bewegingsafloop iets correcter kunnen. De draf heeft hij een opwaartse draf met een sterk achterbeen en veel souplesse. Hij heeft een verwantschap van 18,2, bloedspreiding 98, totaal exterieur 109, totaal voor beweging 107, komt uit stam 50. De moeder is een sterk preferente merrie met 12 nakomelingen, waarvan de dekhengsteun eentje is en daarna 6 stermerries. De grootmoeder is een model sport preferent prestatiemerrie, 8 nakomelingen, 1 kroon en 1 keer een ster preferent. En daarna 6 stermerries. Ook een goed fokkende moederlijn gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 248. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Ook een lang schouder dat schuin is. Een sterke bovenlijn. Het kruis is ietsje hellend. Het paard is ook ietsje neerwaarts gebouwd. Paard wat voldoende ruim stapt, maar met voldoende activiteit. In draf is hij ruim opwaarts en kan makkelijk schakelen. Nummer 248 heeft een verwantschap van 18,2, bloedspreiding van 98, totaal exterieur 110, totaal voor beweging 108, komt uit stam 38. De moeder is ster, 3 nakomelingen waarvan 1 ster. De grootmoeder is een model AAA, 11 nakomelingen waarvan 3 ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 300. Een paard met veel ras, een edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is, ook veel nek. Schouder is ietsje stijl, sterke bovenlijn, ook een lang kruis wat de gewenste ligging heeft. Zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Goed gesteld achterbeen. De stap is ruim en actief en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft ook een goed achterbeen wat goed onder de massa wordt geplaatst. Nummer 300 heeft een verwantschap van 17,6, bloedspreiding 101, totaal exterieur 111, totaal voor beweging 107, komt uit stam 214. De moeder is een kroon sportpreferent merrie met 8 nakomelingen, 1 keer een kroonmerrie en 3 keer ster. De grootmoeder is een model AA, 10 nakomelingen waarvan 1 kroon. Gaat ook door naar de voorrijdagen. Nummer 302. Paard met een edelhoofd, zou wat meer nek mogen hebben. De hals is verticaal geplaatst, maar komt wat diep uit de borst en ook iets onderhals. Het schouder is ietsje stijl, wel voldoende veel lengte. In de bovenlijn zou het paard iets sterker mogen zijn. Vooral kruis-lendenpartij mag iets meer aangesloten zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is iets meer voorbeenlengte, zou het paard niet meer staan. En er is ook iets hol in het voorbeen. In stap mist het paard wat tact en zou ik wat meer regelmaat mogen hebben. In draf is hij opwaarts, maar is het ritme wat hoog. Gaat niet door naar de voorrijdagen. En daarmee, dames en heren, volgende nummers uitgenodigd voor de voorrijdagen uit groep 6, nummer 75, 84, 32, 202, 248 en catalogus nummer 300. Deze paarden keren terug nadat we ook de uitslag hebben van de laatste groep. Want na groep 7 hebben we weer huldiging van de fokkers en eigenaren. Dat betekent dat we toch met enige haast aan die laatste groep moeten beginnen. Het zijn nog 8 hengsten ingedeeld in groep 7. Dan hebben we het over de nafok, de nakomelingen van Mathies 504 en Jouwe
485. Groep 7 begint met catalogus nummer 24. Nummer 24 komt binnen 24-24 Macho uit de Grachten. Zoon van Mathies 504, de sportelite triple A-hengst. Moeder is Jara uit de Grachten, een stermerrie van Alwin 469. Fokker de heer M.H.A. Schothorst uit Soest, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Moeder is in 2019 voorlopig kroon verklaard en haar volle broer Friso Wietske is in 2020 aangewezen geweest voor de voorrijdagen. Deze hengst, de Macho uit de Grachten, komt uit de geweldige Sineda-lijn van Anne Oosterbaan uit Sumarem. Na de moeder van deze hengst volgen maar liefst 5 preferente merries, waaronder de hele bekende Oepke 266 merrie, Pira van Sineda, model preferent prestatie. Mathies 504, dan Alwin 469 en Standard 447. Madonna and me, they are all fine as meek and sable. You may not be class with the elite, baby, and you may not be into that jive like they talk in the street. Whoa, my go, baby, yo, you look like Venus done up in bronze, And I know I'm a clown whenever you're around because I'm really mad about, nuts about, what about your fine brown frame? It is the evening day. I sit and watch the children play. Smiling faces, I'm
can see, but not for me. I sit and watch as tears go by. My riches can't buy everything. I want to hear the children sing. All I hear is the sound of rain falling on your brow. I sit and watch as tears go by. It is the evening of the day. I sit and watch the children play. Hengst nummer 28 nu. Nummer 28, 28, 28. Van Wiet, Melle van de Kadiek. Zoon van Mathies, 504. Uit Venna van de Aldediek. Sterpreferente dubbel A-merrie van Lutger, 436. Fokeigenaar T. de Boer, Sint-Johannesga. Halfbroer van deze hengst, de Toede van Klaarterp van Alwin, 469... is in 2020 reeds aangewezen geweest voor de voorrijdagen. Mathies, 504 en dan Lutger, 436. Lately I'm so tired. If I took it all out on you, I never meant to. If I left you outside, if you ever felt I ignored you, no, my life is all you. So put your best dress on and wrap yourself in the arms of someone who wants to give you all the love you want. Tonight, gonna make it up to you tonight. Gonna make love to you tonight. You're gonna know how much I missed you, baby. Tonight, I dedicate my heart to you tonight. Gonna be a part of you tonight. You're gonna know how much I miss you, and I miss you so. I don't wanna act like I know that to be mine forever. Though
Volgende hengst is catalogus nummer 31, nummer 31. 31. Niek van Buma. Vader Mathies 504. Moeder Wieteke Maria H. Een stermerrie van Onne 376. Fokkereigenaar A. Buma in Oosterzee. De stamboekhengst Abel 344 komt ook uit deze moederlijn. De Maria H-lijn van T. Heida te Scharsterbrug. Mathies 504 gecombineerd met Onne 376. Hengst nummer 61. Nummer 61 in de tweede bezichtiging.
Nummer 61, 61, Nimme Okke Fianago VH. Vader is Mathies 504, moeder Okke Fianago VH, een stermerrie van Jorn 430. Gefokt bij AJT van Hal in Gendringen. Eigenaren gebroeders van Mane in Ede en A. Thomassen uit Lunteren. Referente stamboekhengst Alwin 469 komt ook uit deze moederlijn. Zijn moeder, namelijk Waldina BL van Tjerk, vinden we rechtstreeks terug in de moederlijn van deze hengst. Mathies 504 maal Jorn 430. We gaan door met de tweede bezichtiging van hengst nummer 53, catalogus nummer 53. Next stallion nummer 53, die nummer 53, le nummer 53, Maurits VDM. Zoon van Jouwe 485, uit een stamboekmerrie van Dortsen 420.
Fokker S.J. van der Meulen, Siegerswoude. Eigenaren T.C. Visser in Lunteren en Tom Volmer in Lunteren. De preferente Heerke 254 komt ook uit deze stam. Nogmaals, Jouwe 485 maal Dortsen 420.
Zwaantje K, stermerrie van Schalke 397, fokker H.J.M. Korten in Weert, eigenaren de heren M&P Tank, Art Vragender. Jouwe 485 maal Schalke 397. We hebben er nog 3. Dan de bekendmaking. En dan komen de aangewezen hengsten gezamenlijk van deze 2 groepen in de baan. We willen de fokkers en eigenaren feliciteren en natuurlijk een bloemetje gaan overhandigen. En dan richting de Frisian Proms. En ik vertel het nu al een keer, dames en heren. Na de huldiging van de fokkers-eigenaren willen we de hal helemaal leeg. Dat geldt voor de tribunes, maar dat geldt ook voor de VIP-lounge. Dus straks na de huldiging fokkers-eigenaren graag iedereen de zaal verlaten. Zodat we ons voor kunnen bereiden op de Frisian Proms. Detroit City. And after all these years, I find I've just been wasting my time. You know what I'm gonna do? I'm gonna take my foolish pride and get it on a southbound freight and let it ride. I'm gonna go back to the loved ones, the ones I left waiting so far behind. I wanna go home. Yeah, I wanna go home. Oh, how I wanna go home. Can't you hear me? I wanna go home. Oh, baby, I wanna go home. U ziet binnenkomen hengst nummer 63, catalogus nummer 63, 63, 63, Melle van het Zwaantje. Jouwe 485 is de vader, moeder is Kim van der Smalbende, een stersportpreferente A-merrie van Schalke 397, gefokt bij H. van Zeeburg Spronk in Doornspijk. Eigenaar R.J. Vos uit Wijk en Aalburg. Halfzus Femke van het Zwaantje, kroon dubbel A van Partelen, was als 3-jarige kampioen van de fokdag Twente Achterhoek in Amdelden. Jouwe 485 maal Schalke 397. En dan Lammert 260.
En dan de laatste hengst van vandaag. Morgen gaan we verder met de tweede bezichtiging hengsten. Nummer 121, 121, Milian R. Zoon van Jouwe 485. Uit de merrie Leni van Oostenburg. Sterpreferent van Dortsen 420. Fokeigenaar R. de Jong in Oude Horne. De dit jaar model verklaarde Bartele 472 merrie Zoe K. van Hendrik Kuiper te Wommels komt ook uit deze tak van stam 8. Jouwe 485 maal Dortsen 420. Nogmaals, zo dadelijk bekendmaking van de laatste groep. En dan worden de hengsten die zijn doorverwezen naar de voorrijdagen opgesteld. Ze willen graag de eigenaar en fokkers in de piste.
Laatste groep hengsten binnen. Nakomelingen van Mathies 504 en Jouwe 485. We gaan naar de uitslag van de laatste groep, tweede bezichtiging hengsten. Dan nu de uitslag van de laatste groep. We zijn een beetje uitgelopen. Maar wij als jury menen we toch dat we ons werk goed moeten doen en de zaak niet moeten afraffelen. Kost de eigenaar geld genoeg om een paard klaar te laten maken. Dus we besteden zorg en tijd aan uw paard. Dan begin ik nu met nummer 24. Een paard met veel halslengte, een edel hoofd. Heeft ook een sterke bovenlijn. Een schuinschouder en een lang kruis. Het paard zou in stap iets meer lengte kunnen hebben. Ook voldoende in de regelmaat, maar is wat kort in die stap. In de draf, dan maakt hij mooi, dan heeft hij veel front. En komt het achterbeen goed onder de massa. Het paard heeft een verwantschap van 18,9. Bloedspreiding van 93. Totaal exterieur 114. Totaal voor beweging 108. Komt uit stam 2. De moeder is een stermerrie met 4 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is Kroon Sport Preferent met 8 nakomelingen en 4 ster. Goede fokken moederlijn wordt doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 28,
Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook voldoende nek. De hals is voldoende lang, maar ietsje zwaar. Komt ook wat diep uit de borst. Heeft een lichte onderhals. Paard zou in de rug wat sterker mogen zijn. De lendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is wat kort en wat hellend. Paard is wat onderstandig en een hal in het voorbeen. En achter behoorlijk steil gekoot. De stap is voldoende ruim, maar hij overkoot af en toe. En in draf heeft hij een goed voorbeen, maar zou hij achter meer te dragen mogen komen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 31 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Hij heeft voldoende lange hals die wel ietsje zwaar en diep uit de borst komt. Heeft een ietsje steil schouder. Goed doorlopend schoft in de rug. Ook een sterke bovenlijn, een lang kruis. Het paard heeft ook een lang voorbeen. Is ietsje week gekoot aan het voorbeen. En een tikkeltje Frans. De stap is voldoende ruim en is taktmatig. In de draf is hij ruim, heeft hij een goed achterbeen. En zet het achterbeen ook goed onder het lichaam. Nummer 31 heeft een verwantschap van 18,7, bloedingspreiding 95, totaal exterieur 107, totaal voor beweging 108, komt uit stam 94. De moeder is ster, 3 nakomelingen waarvan 2 ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 9 nakomelingen, 4 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 61, een paard met veel front, een voldoende edelhoofd. Heeft een lange hals die goed is geplaatst. Ook een schouder wat lang is, een sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Het paard heeft een goed gesteld voorbeen. De achterbeen is voldoende van kwaliteit. Hij is ietsje steil gekoot. De stap zou wat meer ruimte mogen hebben. En ook iets meer takt erin. De draf daarentegen is hij opwaarts. Heeft een goed achterbeen gebruikt wat ook goed naar voren wordt gezet. En hopen dat de stap zich verbetert onder het zadel. Dit paard is een verwantschap van 18,3. Heeft een bloedspreiding 97. Totaal exterieur van 107. Totaal voor beweging 106. Komt uit stam 10. De moeder is ster, heeft 2 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster, heeft 8 nakomelingen, waarvan 2 ster. Gaat ook door naar de voorrijdagen. Er geldt natuurlijk wel een mits bij al die doorgaan naar de voorrijdagen. Mits veterinair goedgekeurd. Nummer 53. Een hengst met heel veel ras, een edelhoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is. Een schouder die ietsje steil is, maar wel voldoende van lengte. Ook een sterke bovenlijn. Het kruis zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft een goede voorbeenstand, ietsje steil gekoot. Ook het achterbeen is goed gehoekt. Het paard heeft in stap, is nog wel een aandachtspuntje, mag taktmatiger in het voorbeen stappen. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, is hij iets traag, maar brengt het achterbeen goed naar voren en is erg lichtvoetig. Paard nummer 53 heeft een verwantschap van 17,9, een bloedspreiding van 99, totaal exterieur 112, totaal voor beweging 104, komt uit stam 43. De moeder is een stamboekmerrie, heeft 6 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is ster, heeft 9 nakomelingen, waarvan eentje ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 59 is een paard met een voldoende edelhoofd, ook voldoende halslengte die goed geplaatst is, verticaal. Het paard heeft ook een goede schouderligging. Het schoft loopt mooi door in de rug, is ietsje gerekt in het middenstuk.
Kruis-lendenpartij zou sterker aangesloten mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Is nog wat week gekoot aan het voorbeen. Het achterbeen is goed gesteld. De stap is voldoende ruim en ook taktmatig. In draf mag hij wat opwaartser en meer tot dragen komen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 63 is een paard met veel front. Ook een goede schouderligging, lange hals. Schouder loopt mooi door, het schoft loopt mooi door in de rug. Heeft een iets gerekte middenstuk. Een voldoende lang kruis, wat ook goed van ligging is. Het voorbeen is goed gesteld, ietsje week gekoot, maar wel lang gekoot. Het paard heeft een goed achterbeen. De stap mag hij wat ruimer, maar is de bewegingsafloop van het voorbeen een aandachtspunt. Dat gaan we zien bij de voorrijdagen als dat verbetert. De draf heeft hij een goed voorbeen en veel zweefmoment. Paard nummer 63 heeft een verwantschap van 17,9, bloedspreiding 99, totaal exterieur van 110, totaal voor beweging 103, komt uit stam 24. De moeder is een ster, sportpreferente merrie met 14 nakomelingen, 1 keer kroon en 4 keer ster. De grootmoeder is ster, heeft 3 nakomelingen, waarvan 2 ster. Hij gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 121. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook wat meer neklengte mag hebben. Heeft een voldoende lange hals. Die ook voldoende verticaal geplaatst is. Is wat stijl in het schouder. Heeft een schoft wat voldoende goed doorloopt in zijn rug. Is wat gerekt in het middenstuk. Zou iets meer kruislengte mogen hebben. In de stap zou hij wat ruimer mogen zijn. Is daar ook wat gehaast in die stap. In draf was hij voldoende bergop. Maar het achterbeen zou meer tot dragen mogen komen. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Met dank aan onze juryleden, dames en heren. We hebben hier de uitslag van de laatste groep. Uitgenodigd worden de nummers 24, 31, 61, 53 en 63. Hengsten worden opgesteld. Daar komen de hengsten van groep 6 bij. 75, 84, 32, 202, 248 en 300. En vragen we de eigenaar en fokkers om bij hun hengsten zich op te stellen. Zodat we hulde kunnen brengen aan de mensen die het verdienen, de fokkers en eigenaren. En DigiShots die maakt weer een mooie foto van onze hoofdfotograaf hier op de KFPS Hengstengeuring. Ja, ik zie al de eerste mensen aankomen. Kom erbij. Ik zal ze in catalogusvolgorde nog een keer voorstellen. 24 Macho Utegrachten van Matties 504, maal Albin 469, fokker de heer MHA Schothorst in Soest, eigenaar de heer Kleinstra uit Groningen. We hebben catalogus nummer 31, Niek van Buma, vader Matties 504, dan Onne 376, fokker-eigenaar A. Buma uit Oosterzee. Catalogus nummer 32, Marcel van der Ridderdiek, van Tjebbe 500, Maurits 462, gefokt en in bezit van mevrouw A. Duiven-Lettinga, Hartwert. Dan gaan we naar catalogus nummer 53. Maurits VDM, zoon van Jouwe 485, uit de merrie van Duitse 420. Gefokt bij SJ van der Meulen, Siegerswoude, TC Visser en Tom Volmer uit Lunteren, de eigenaren.
61. Nimme Okke Vianago VH van Mathies 504 maal Jorn 430. Fokker AJT van Hal Gendringen, eigenaren A. Thomas Lunteren en de gebroeders van Manen in Ede. 63 Medde van het Zwaantje van Jouwe 485 maal Tjalke 397. Fokker H. van Zeeburg Spronk in Doornspijk, eigenaar R.J. Vos, Wijk en Aalburg. 75 Jan Tovon Ido, vader Tiede 501 uit een Dortsen 420 Merrie, Fokker Berend Menga Ido, eigendom familie Age Okkema Siggerswoude. 84 Almar van het Soeskesaf, zoon van Tiede 501 maal Norbert 444, Fokker de heer J.F. van Gerwe in Boekel, eigenaren Stal Chardon in Jorwert. 202 is de volgende in dit groepje. 202 Marnix van Hilberalti, vader Tjebbe 500 maal Rindert 406, Fokker-eigenaar B. Veldhuizen in Putten. 248 de hengste Nanne van Tilster, zoon van Tjebbe 500. De Benny van Hessel 480, Fokker-eigenaar G. van den Berg in Ane. En de laatste, catalogus nummer 300, Otte Z van Tjebbe 500, maal Dortsen 420, Fokker A.H. van der Zee, Oudwoude, eigenaar de heer Jos van den Broek in Horsen. Mensen, de grijze Audi A5 staat op parkeerterrein 10 met het kenteken 06 KBL 2 moet dringend verwijderd worden. Grijze Audi A5 op parkeerterrein 10 blokkeert de weg. Kenteken 06 KBL 2 dringend verplaatsen. Provisat aan de Fokkers-eigenaren van de hengsten die zijn aangewezen voor de voorrijdagen. Bestuursleden van KFPS overhandigen de bloemen. Hulde ook van het jurykorps. En Lavie Wiersma, onze vicevoorzitter in de ring. Met de leden van het jurykorps. En ook onze penningmeester Wil Jansen betrokken bij de huldiging. Hengsten aan de baan verlaten, dames en heren. Het is allemaal ietsjes later geworden dan gepland. Dus verzoek ik u vriendelijk om, net zoals de hengsten dat doen, ook u de hal te verlaten. Geldt voor de loge en dat geldt voor de tribunes. Please, would you all leave the hall now, so we can start at the right time with the Frisian Proms. Zodat we op tijd kunnen beginnen met het prachtige avondprogramma. Vanavond de Frisian Proms. Het kan allemaal weer gelukkig hier op de hengstenkeuring van het KFPS. Nogmaals, vriendelijk verzoek, u mag niet blijven zitten. U moet even de ring uit. Het zal niet heel lang duren. Maar we willen opruimen, we willen schoonmaken. De hal gaat daarna zo snel mogelijk weer open, zodat iedereen weer terug de hal in kan voor de Frisian Proms. Dus blijft u niet zitten, maar verlaat u allen de hal. Dank u wel. Op deze eerste dag zijn 26 tweede bezichtiging hengsten uitgenodigd.